Hallo allemaal, mijn naam is Kjeld en leuk dat je allemaal weer kijken en luisteren voor de voorbeschouwing op Luik-Bastenaken-Luik. Ik ga zowel de mannen als de vrouwenrace bespreken, maar ik ga beginnen met de mannenrace. Het parcours van de mannen is 285 kilometer van Luik naar Luik. Het eerste deel is eigenlijk te verwaarlozen. De tweede helft is waar de heuvels achtereenvolgend komen met onder andere de Côte de Wan en de Côte de Stokken. Maar eigenlijk begint de actie in deze race meestal op Lare Doet, wat ongeveer is met nog 34 kilometer te gaan. Dit is een klim van 1,6 kilometer aan gemiddeld 8,7%. Vorig jaar was deze klim 2 kilometer ongeveer langer. En dat komt omdat ze nu een meer technische, kleinere weg nemen naar Rochefoucauld. Dat zou het makkelijk kunnen maken voor de aanvallers. In ieder geval, het is de meer belangrijke klim tegen het einde van deze race. Want na de Rochefoucauld is het eigenlijk valspad een deel. En dan nog een afdaling naar de finish. We hebben in de vorige edities vroege bewegingen gezien, maar die zijn bijna altijd op Lare Doet en niet eerder. En ik denk dat het komt dat teams niet per se het realistisch vinden om eerder te gaan. Maar aan de andere kant ga je ook niet met 90 kilometer in de Ronde van Vlaanderen, dat je dan verwacht 100% de kans te maken om te winnen. Of je probeert te anticiperen op de actie die daarna volgt. En ik denk dat dat een mogelijkheid is voor verschillende ploegen, zoals Jumbo-Visma, die niet de renners aan de start hebben om een Evenepoel of Pogacar te volgen als hun ten aanval gaan. UAE zal zondag aan de start verschijnen met Tadej Pogacar, Ulissi, Vegard-Vakerlange, Hirschi, Groenewegen, Bennett en Bax. Over algemeen is dit misschien wel het beste team in de race. Helemaal als je kijkt naar afgelopen woensdag, de Waalse Pels, Vakerlange en Groenewegen voor het eerste deel van de race. Hirschi de laatste man, denk ik. Ulissi voor hem, Bennett in het middenfase door te controleren en alle gevaarlijke renners niet weg te laten rijden. En natuurlijk, Sjoerd Baks is dit seizoen ook al heel erg goed en kan ook een grote meerwaarde zijn. Ik denk dat ze een soortgelijk plan hebben als in de Waalse Pijl. Dat ze proberen de race relatief hard te maken en Pogacar te gaan lanceren op Rochefoucauld. Ze hoeven niet per se de race zo hard mogelijk te maken op elke klim voor Pogacar. Want als hij aanvalt op Rochefoucauld zal het waarschijnlijk hij en Remco zijn. En misschien iemand die dan een hele goede dag heeft. En als er vroeg geanticipeerd wordt, ligt het ook maar net aan welke renners dat zijn, hoe gevaarlijk ze zijn. Want als Evenepoel vroeg gaat, moet Pogacar daarop reageren. Maar als het minder gevaarlijke renners zijn en er zit geen UAE-renner bij, dan moet UAE natuurlijk gaan achtervolgen. Ik ben heel benieuwd naar Remco en zijn ploeg, wat er mogelijk is om Pogacar het zo moeilijk mogelijk te maken. Want op papier zie ik Evenepoel Pogacar niet zo snel lossen op Rochefoucauld. En als dat niet het geval is, dan gaat hij naar de finish met een renner die een sterke sprinter is, want de sprint van Evenepoel is verbeterd, maar ik zet het nog niet op het niveau van Pogacar. Het is mogelijk dat Evenepoel de sprint van Pogacar wint als ze samen naar de finish gaan, maar ik denk dat Evenepoel niet met Pogacar dan moet samen gaan werken als ze naar Rochefoucauld bij elkaar zijn. Aan de andere kant is het ook de vraag of Pogacar dan wel tempo gaat rijden met Evenepoel in zijn wiel, of gaan ze beide niet rijden en komt er weer een groep terug. Ik denk dat Evenepoel heel erg moet hopen dat zijn ploegmaten goed genoeg zijn om dan in een tweede groep te kunnen zitten. En dan ze weer later terugkomen. Dan kan Alaphilippe, Schmid, Bagioli of Van Wilder en Pogacar moeilijk maken door hem steeds aan te vallen. Dat zou natuurlijk de ideale situatie zijn voor Quickstep en Evenepoel. Als Evenepoel zijnde zou je denk ik ook op een ander moment Pogacar moeten aanvallen en tegelijkertijd hem daarmee verrassen. Want op die beklimmingen zal Pogacar wel in de goede positie zitten en kan hij Evenepoel denk ik wel volgen als hij gaat. Maar je moet het dan dus denk ik tussen de beklimmingen gaan doen op terrein waarop je het niet wordt verwacht dat er aan wordt aangevallen. Als ik kijk naar de andere renners die het goed zullen doen buiten Remco en Poggi, is dat Bardet. Die was al goed in de Waalse Pijl. Op de startlijst voor FDJ staan nu Godu en Madouas. Ik vraag me af of Godu gaat starten, want hij heeft last van hooikoorts. Nu is Madouas ook niet in een geweldige vorm, dus ik verwacht dat we niet heel veel FDJ-renners komende zondag vooraan zullen gaan zien. Bij Intermarché hebben veel renners blessures en Costa die zal wel starten, maar heeft ook nog niet die vorm terug kunnen vinden.
winnen van het begin van het seizoen. IF heeft een leuk team met renners die vroeg kunnen aanvallen met Healy, Honoré, Chaves en normaal gesproken zou je daar ook Paulus bij zetten. Hij gaat wel starten, maar ik weet niet hoe hij in staat is na die twee valpartijen in Amstel en Waalse Pijl. Want als hij daar wel van goed hersteld is, dan verwacht ik best wel veel van hem. Ik denk dat Jumbo precies hetzelfde moet doen als IF, proberen om vroeg aan te vallen met Benoot en Valter. Ineos komt met Pidcock, Kwiatkowski, Sheffield, De Plus, Vrijle, Sivakov en Connor Swift. Als ik naar dit team kijk, denk ik dat Pidcock het gaat gewoon proberen om Pogacar en Evenepoel te volgen als hun gaan. En ik zou zeggen dat je met Sheffield moet proberen om mee te gaan met vroege aanvallen. Skelmoos is de renner waar ik het nog even wil over hebben. Hij werd tweede achter Pogacar in Waalse Pijl. Is echt een hele leuke, interessante renner. Waar we de komende periode en de komende jaren nog veel van gaan zien. Helemaal in het Ardennenwerk, de eendagskoersen, is hij echt heel erg goed. En met Skelmoos moet je zondag echt gewoon rekening gaan houden. Hij heeft een goede sprint en ze hebben ook echt een goed team om hem heen met Giacone die mee moet gaan met die eerdere bewegingen. En Skelmose die dan in een groep daarachter kan wachten tot de grote kanonnen gaan. Ik ben heel erg benieuwd of hij een aanval van Evenepoel of Pogacar kan volgen. Ik zeg nu van nog niet, maar ik denk dat je dat wel van hem kan verwachten. Dat hij sowieso een top 5 gaat rijden en het podium zal natuurlijk echt heel erg knap voor hem zijn als hij dat gaat doen. Ik heb het gevoel dat het dit jaar veel opener is wanneer aanvallen kunnen komen en dat is waarom ik anticipatie van veel teams geweldig zou vinden. Want iedereen zou denken waar aanvallen kunnen gebeuren tot het punt als je dat doet op een moment waarop het niet noodzakelijkerwijs wordt verwacht. Zoals ik zei om Remco, dat zijn de momenten waar je echt denk ik het verschil kan maken zou ik zeggen. En ik hoop echt dat we niet te veel teams gaan zien die proberen te vechten voor de derde positie. Maar gewoon proberen om het Pogacar zo moeilijk mogelijk te maken. Je kan prima met de Skelmose of Landa wachten en defensief gaan rijden. Maar ik zou graag willen zien dat dan niet het hele team daarvoor gaat rijden. Probeer in dit geval gewoon Mohoric iets vroeg te laten aanvallen. Zorg ervoor dat Giacone al vroeg vooruit is. Healy, Valder, Sheffield. En zo zijn er nog een aantal andere renners die dat moeten doen, vind ik. Nu is het tijd voor mijn voorspellingen. Het zal misschien een beetje voor de hand liggend zijn, mijn keuzes. Maar ik verwacht dat Evenepoel en Pogacar echt gewoon ook de sterkste zullen zijn. En redelijk simpel bij de rest weg gaan rijden. Je zou zeggen dat de Pogacar toch nu wel iets minder moet zijn in deze wedstrijd. En Evenepoel natuurlijk iets frisser. Dat is duidelijk. Maar toch denk ik dat Pogacar gaat winnen. Evenepoel die gaat dan tweede worden. Benoot derde. Skelmose sowieso in de top 5. Ik was heel erg aan het twijfelen aan Bardet of Skelmose wie het derde gaat worden. Maar ik denk dat uiteindelijk Bardet dat gaat worden. Dat was de mannenvoorbeschouwing. Nu door naar de vrouwrace. Het is 143 kilometer van Bastenaken naar Luik. Ze doen niet zoveel beklimmingen als de mannen, maar wel de belangrijke beklimmingen. De Stokko, de Redoute, Forge en Rochefoucauld. Komende zondag is de 7e editie van de vrouwen Luik-Bastenaken-Luik. Vorig jaar wist Annemiek van Vleuten te winnen. Momenteel is ze niet in de vorm van vorig jaar en hebben we nu Demi Vollering als de grote favoriet. Lippert en Van Vleuten zijn de leiders voor Movistar. Realini en Longo Bugini voor Trek. Labour, Peperkamp en Georgie voor DSM. Lommen voor AC Insurance. Als je kijkt naar de rest van de teams. FDG ziet er niet heel erg goed uit met Cavalli. Ludwig is twee keer gevallen in Waalse Pijl. En dan hebben ze Brown waarvan ik verwacht dat zij het wel goed zal gaan doen. Dat Vollering goed is na de Amstel en Waalse Pijl, dat is duidelijk. Nu was ik niet heel erg onder de indruk van haar prestatie op de Kouberg. Want voor mijn gevoel had ze toch een beetje moeite op het steile gedeelte van de Kouberg. Het belangrijkste is denk ik hoe Vollering kan voorkomen dat andere teams haar steeds gaan aanvallen. Als ze in een situatie zit met de meerdere renners van een ander team. Ik denk als andere teams het juist spelen, dan gaat het heel lastig worden voor SD-Works. Maar het probleem is dat de andere teams het niet hebben goed gespeeld in 90% van de races. Het gevaar voor Vollering zal liggen als een groep vooruit is met een trekrenner en bijvoorbeeld plaatsen daar Bredewold in. Dan kunnen ze die race verliezen. Ik zal als Vollering niet wachten op Rochefoucauld, maar gewoon vol gas gaan op Redoute. En dan er een solo van proberen te maken. Want je wil niet in een situatie komen dat andere teams met meerdere renners haar kunnen aanvallen.
Buiten SD-Works zullen denk ik ook andere teams vroeger aan moeten beginnen om de helpers van SD-Works in de problemen te brengen, zodat ze dan die in de finale na de redoute-foldering niet meer kunnen bijstaan, waardoor ze dan alleen zit. Dan is het alleen de vraag, als we een hele sterke foldering zien die alles vroeg op een hoop gaan rijden, of er dan nog Rensers met haar mee kunnen gaan. Ik hoop sowieso echt dat we Anna Kiezenhofer in de ontsnapping gaan zien van Israël Piermatek Rolland, omdat er iets raars kan gebeuren in deze race. Ik heb echt het gevoel dat dit een van die koers is, kan zijn waar andere teams, ook SD-Works, moeite gaan hebben met het controleren. En als een SD-Works niet gaat achtervolgen, gaan er denk ik ook andere teams zijn die niet mee gaan helpen. In ieder geval, het is tijd voor mijn voorspelling. Ik denk alsnog dat Vollering gaat winnen van Vleuten. Die gaat de tweede worden. Luik ligt daar beter vanwege die langere beklimmingen, dat dat langer duurt dan 4 minuten. Dan is Vollering op haar, dan is Van Vleuten op haar best. Maar ik denk alleen dat Van Vleuten gaat stuiten op een betere Vollering. En derde gaat dan de ploeggenoot van Annemiek van Vleuten worden, Liane Lippert. Ik wil jullie allemaal heel erg bedanken voor het kijken en voor het luisteren naar deze video. Vond je deze video nou leuk? Doe dan zeker even de blauw duimpje omhoog. Abonneer gelijk dan ook even hier beneden. Vergeet zeker even niet dat belletje aan te zetten. Zo blijf je op de hoogte van de komende video's die online gaan komen. En dan ben ik er maandag weer. Dan ga ik uitgebreid nabeschouwen op de mannen- en vrouwenrace van de Luik-Bastenaken-Luik. Tot dan, laters.